De regering moet gericht beleid maken voor armoedebestrijding. NPS-parlementariër Patricia Etnel zei gisteren in de Nationale Assemblée dat veel gezinnen met grote problemen zitten. Ze heeft het idee dat onze leiders niet begrijpen hoe groot deze problemen zijn. Meer kinderbijslag geven draagt niet bij aan het oplossen van de problemen. Etnel pleit voor goed beleid en immateriële hulp aan gezinnen. Wij moeten nu gericht beleid maken. Want doen wij dat niet, dan zal leiderschap voor de toekomst niet vanuit dit parlement ontstaan. Omdat wij hier het goede voorbeeld niet geven. Surinamers zijn op zoek naar een ander soort type leiders. Leiders die begrijpen waarmee die samenleving zit. En die samenleving zit met problemen vanuit onze gezinnen. En ik pleit ervoor. En hiermee zet ik alvast een zaadje in de grond. Want richting de begrotingsbehandeling zal ik ook verder pleiten voor een sterk gezinsbeleid. Want zoals het nu aan toe gaat, zeg ik, onze gezinnen maken het niet goed. Het gaat vreselijk slecht, omdat de immateriële aspecten van waarden en normen, weten hoe het hoort, hoe we onze kinderen sterk moeten maken, hoe we onze ouders die tools moeten geven bij de opvoeding, dat gemis is er niet. En de programma's zijn er bij SOSAVO. Daarom, president, maakt u er werk van. Laat het gezinsbeleid een nationaal beleid worden. BEP-parlementariër Ronnie Assabina zei dat bij vorige begrotingen een programma was opgenomen voor het versterken van gezinnen en de vorming en opvoeding van kinderen. Dit programma staat bekend als Bromchifutamara, de Conditional Cash Transfer Program. Donormiddelen zijn beschikbaar om het project uit te voeren. De voordelen, voorzitter, de groei, de prognose, de ontwikkelingen worden gemeten, voorzitter. Dus mijn vraag concreet, waarom, want in de begroting van 2020 en 2021 was het opgenomen. Waarom is het weggehaald, voorzitter? Patricia Etnel zei dat de roep om een goed gezinsbeleid nu heel duidelijk is. Ze benadrukte dat niet alles met geld gepaard hoeft te gaan. Er moet gezocht worden naar incentives om gezinnen te versterken.